Zo beste mensen, welkom te Sint-Niklaas. Ik heb gebruik gemaakt van de elektrische step hier. Bijzonder snel van punt A tot punt B. Zie je dus ook overal in gebruik. Bon, dan even verder hier, ja, gebruik van de fiets. Je kan overal naartoe natuurlijk. In combinatie met de trein en eventueel dus de lijnbussen. En heb je geen fiets bij als je komt uit de trein of uit de lijnbus, je kan er een huren hier. Je ziet hoeveel het aanbod hier aan het fietspunt. Opnieuw hier de elektrische step. Je vertrekt van punt A tot punt B zonder dat je moet een taxi boeken, onmiddellijk zoals het je past. Heb je dan toch een taxi nodig? Hier zijn er ook taxis. Je kan direct vertrekken. Opnieuw, ik bedoel, er is mobiliteit. Dus de elektrische step, de fiets, de treinen, de lijnbussen. Ik richt me opnieuw tot de provincie Zeeland. Dat kan toch niet blijven duren dat men Nederland binnenkomt? Dat er maar één bus is per uur. Dat men geen bus ter beschikking heeft na 18 uur. Geen bus op zaterdag naar de stad. Allee, even ernstig. Geen elektrische step. Allee, ik zeg, de technologie is er van de elektrische step. Waar blijft de regeling? Waarom duurt het allemaal zo lang? Bon, er komen ook nog op een later tijdstip, meer bepaald rond de avond, leuke video's. Ik kan nog altijd niet begrijpen dat men in de provincie Zeeland het moeilijk maakt, terwijl dat het eenvoudig kan opgelost worden. Te starten met deelfietsen, deelsteps, bussen invoeren als deelvervoer. Dat niet iedereen een eigen auto nodig heeft, maar met deelvervoer tot zijn bestemming kan gaan. Zo, nog even genieten van de beelden hier op dit kort filmpje. Zo, ik ga nu verder mijn boodschappen doen. Daar ook even de trein. Ja, op gebied van de trein richten we dan tot Terneuzen. Waar blijft dat treinstation? Waar blijft het allemaal? Zo, tot de volgende.